Dames en heren, welkom bij Onder Vier Ogen en vandaag bij mij te gast Jos Waals. En Jos is vooral bekend als oud-burgemeester van Venray. En in die hoedanigheid zal ik hem zeker ook wat vragen stellen. Maar Jos is nog veel meer dan dat en daar hoop ik vandaag achter te komen. Maar even terug, 18 jaar ben je burgemeester geweest. Inmiddels 4 jaar met pensioen, zeg ik dat goed? Ja. Wat doe je op zo'n dag? We hebben afgesproken dat ik je mag zeggen. Ik ben 30 jaar burgemeester geweest. 19 jaar in Venray, 11 jaar in Noodorp. Wat ik overdag doe is heel veel. Ik werk nog steeds voor het ministerie van Justitie. Daar ben ik voorzitter voor van de commissie toezicht op arrestantenzorg in Limburg. En ik ben lid van de landelijke commissie kwaliteitszorg, toezicht, arrestantenzorg. Dat kost wel een kleine dag in de week. Ja. Hoe is het met de arrestantenzorg in Nederland bijvoorbeeld? Soms goed, soms slecht. Je mag kijk, de jongens hoeven allemaal niet in luxe te leven. Maar Nederland heeft ook allerlei Verenigde Naties verdragen ondertekend. Hoe wij omgaan met arrestanten. En wat ik dus doe met een aantal mensen. Je bekijkt of wij die verdragen redelijk naleven. En als dat niet zo is, dan praten we daar met elkaar over. En dan moet het verbeterd worden. Maar dat is één ding wat je nog Dat is doet. één ding wat ik doe. Ik ben nog actief bij Traficon, dat is een bureau in bedrijf in Roermond. Dat vervoerssystemen ontwikkelt voor groepsvervoer. Ja. Daar ben ik met name bezig met de lange termijn en de middellange termijn beleidsplanning. Ik ben lid van de Raad van Toezicht van de Koninklijke Nederlandse Vereniging voor de gedecoreerde Nederlandse Ridderorde, een mond vol. Maar mensen die geridderd zijn ook verenigd en daar ben ik ook actief mee. Ik ga iedere week naar college in Nijmegen. Ik volg daar op dit moment de leergang geschiedenis van de westerse cultuur. Vandaag 2,5 uur college gehad over Mozart. En niet zozeer over de muziek van Mozart, maar wel de tijd waarin Mozart leefde en waarom. Ja. Wat heb je geleerd vandaag dan daarover? Klein dingetje, het hoeft niet het hele college te herhalen. Wat ik geleerd heb is dat La Danza de Figaro van Mozart een maatschappelijk heel geëngageerde opera is. Alleen wij luisterden naar de muziek en toen die voor het eerst werd opgevoerd in Wenen, was het een protestsong tegen het gezag. Kijk aan. En dat zijn toch hele aardige dingen dat je dat... Nou, wat je met die kennis doet, dat weet ik altijd niet. Maar het is wel heel leuk om daarbij bezig te zijn. Ja. Daarnaast bijvoorbeeld ook nog voorzitter van de Wout Poels fanclub. Voorzitter van de fanclub van Wout Poels. En wat houdt dat in, voorzitter zijn van die club? Nou, waar het om gaat is het feit dat je moet wat structuur aanbrengen in de fans die hem ondersteunen. En dat doen we, vind ik, op een hele aardige manier. We hebben dat kunstwerk nu gemaakt wat overal enigszins vernietigd is. Ja, het was binnen 3 dagen geloof ik van de muur af. Het is alweer gerestaureerd, dus dat is ook alweer geregeld. Vorig jaar hebben we de schilderij gemaakt. We leggen verbindingen tussen wat fans willen en wat hij leuk vindt. We houden de Henk Poels Memorial namens zijn vader, die hij meefietst. En we houden een dag dat we met elkaar als fans in Café de Zwart gewoon met elkaar praten over Wout Poels en Wout is erbij. En verder gaan we naar wedstrijden toe, naar Luik, Bastenaken, Luiken, naar de muur van Hoei. We gaan naar de Waalse Pijl. Nog een functie die je bekleedt. Opa. Hoe vul je die functie in? Nou, niet zo heel erg actief. Ik vind het geweldig om er te zijn. Ja. Ik heb inmiddels 2 kleinzonen. En ik heb begrepen dat er binnen een half jaar weer 2 kleinkinderen bij komen. Ik weet niet of het vrouwen of mannen zijn. Maar... En het is heel leuk om te kijken wat ik het leukste vind is het feit dat ik zie hoe mijn zonen volwassen worden. Oké. En hoe mijn schoondochters volwassen worden. Want je ziet op een gegeven moment toch... Herken je daar dingen van jezelf in misschien? Nou, ik denk dat het zo is, maar ik denk dat op het moment dat je ziet dat die jonge mensen kinderen krijgen, dat ze op een heel andere manier in het leven gaan staan. En dat er hele andere verantwoordelijkheden een rol gaan spelen, heel andere rolpatronen. En ik vind het geweldig om te kijken hoe die mensen volwassener worden. En samen met hun dat te beleven. Ik vind het geweldig. En hoe kijken jouw kleinkinderen naar jou, denk je? Opa Jos. Ik zorg voor chocoladeletters in de schoenen als het Sinterklaas is. En voor marsepein en muizen. En verder doe ik spelletjes met ze. Ja. Ik heb vandaag Valentijn opgehaald op kleuterdagverblijf. En dan praat hij ronduit wat hij gedaan heeft.
En ik luister naar hem en samen zit hij met oma achter de iPad spelletjes te doen en doen we leuke dingen. Kijk aan. We maken even een sprongetje naar vroeger. Uit wat voor gezin kom jij? Mijn vader was burgemeester. Ik kom uit een redelijk elitair katholiek gezin. Ja. Mijn ouders waren uiterst orthodox katholiek. En burgemeesters waren vroeger elitairder als ze nu zijn. Het is nu ook nog wel een beetje elitair vak, moet ik zeggen. En vroeger was dat echt, de burgemeester was de leider in het dorp. En mijn vader was burgemeester in Dreumel en Lichtenvoorde. En was redelijk autoritair. En bestuurlijk gezien was het iemand die inderdaad 50 jaar geleden leefde. Ja. Ja. En het feit dat jouw vader burgemeester was, heeft dat er ook voor gezorgd dat jij zelf burgemeester bent geworden? Ik denk het wel. Nooit een bewust zover. Ik heb altijd burgemeester willen worden. Want waarom beslis je dat in je leven? Ik wil burgemeester worden. Ik heb nog een jaarboek van de Katholieke Studentenvereniging Albertus Magnus in Groningen. Waar ik tussen 65 en 72 heb gestudeerd. En ergens in 68 staat er al Jos Waals die altijd burgemeester wordt. Dus kennelijk heb ik dat altijd vrij snel uitgedragen. Ja, ja. En het is ook zo gebeurd. Wat heeft u meegenomen, of wat heb je, sorry, ik ga toch in die u-vorm, ik had het al een beetje voorspeld. Wat heb je meegenomen van jouw vader in jouw burgemeesterschappen? Weinig. Ik denk dat mijn vader het allemaal anders deed dan ik. En dat is maar goed ook. Want hij was burgemeester van 1938 tot 1970. En ik was burgemeester van 1980 tot 2010. Ja. En dat is een heel ander vak geworden. Dus de samenleving is anders. Als ik had gefunctioneerd zoals hij dat deed, dat zou niet kunnen. Wat ik wel van hem heb meegenomen, is een hele hoge standaard van integriteit en eerlijkheid. Ik denk dat dat de basis is waarom je in dit vak, op het breuk van bestuur en politiek kunt functioneren. Je moet integer zijn en je moet eerlijk zijn. Ja. 1980, toen werd je burgemeester. Toen was je volgens mij nog hartstikke jong. Ja, ik was 35. En in die tijd toch heel erg jong om burgemeester te zijn. Want in die tijd waren burgemeesters, in mijn beleving, toch oude mannen in grijze pakken. Ik heb begrepen dat een van de redenen was van Maarten Vrolijk, die was toen commissaris van de Koningin in Zuid-Holland, dat die wilde dat leeftijdspatroon wel doorbreken. Ja. En die heeft toen in 1980 heeft hij Ed Tellige, die kwam uit de Amsterdamse krakerswereld, benoemd tot burgemeester van Oud-Beijerland. Nou, dat is een wereld van verschil. Amsterdamse krakers en het redelijk SGP georiënteerde Oud-Beijerland. En Jos Waals, die kwam uit de milieubeweging, want ik heb 8 jaar lang bij Natuur en Milieu gewerkt. En die werd burgemeester van Noodorp. En Noodorp was een heel traditioneel, heel conservatief, heel agrarisch tuinbouwdorp. En ja, daar kwam ineens een milieuman. Daar moesten ze aan wennen. Ik moest daar wennen aan hun en zij aan mij. Maar ik heb 10 prachtige jaren gehad. Ja. Maar het was wel wat anders, ja. Ja. En uiteindelijk ben je hier in Venray terechtgekomen. Ja. Hoe kijk jij terug op dat burgemeesterschap hier in Venray? Waar ben je trots op? Nou ja, trots is 2. Je doet het niet alleen, hè. Burgemeester is wel een baan die af en toe de voorbaren van de Pelemaas haalt. Maar de facto is het besturen van een gemeente is primair de verantwoordelijkheid van het college van burgemeester en wethouders. Is secundair de verantwoordelijkheid van de gemeenteraad. En er zitten op een gemeentehuis geen 250 ambtenaren uit de neus te eten. Dus het is een... Nee, dat geloof ik. Maar waar ben jij zelf dan trots op? Misschien niet als burgemeester, maar als persoon? Als het gaat om Venray? Nou, als het gaat om Venray, toen ik kwam in Venray, waar is artikel 12. Dat was meer een psychologisch probleem dan een financieel probleem. En ik denk dat het heel goed is dat we met z'n allen daar in een aantal jaar, 3, 4 jaar, waren we geen artikel 12 meer, was het probleem opgelost. Want financieel ging het ook eigenlijk best aardig. En we hebben door die artikel 12 fase in die 4 jaar ook iets van 60 miljoen van het Rijk gekregen. Ja. Het was budgetair wel een aardige act. Maar daardoor is Venray van een agrarisch dorp met een industrieel randje een geweldig industrieel centrum geworden. We hebben Zwakte Heide, 1 en 2, Keizersveld, de Blakt, Harry de Nanstraat, de Brier is ontwikkeld. Maar wat je ook niet moet vergeten is het feit dat van het traditionele agrarische bedrijf toen omgevouwen tot een geweldig grote industriële agrarische bedrijven.
Varkensfokken is een agrarische industriële activiteit. Kippen is een agrarische industriële activiteit. De tuinbouw, zoals die momenteel grootschalig in Venray plaatsvindt, is een bijna industriële activiteit. Dus ook die slag is gemaakt. En ik denk dat Venray daarmee een hele aardige economische basis heeft gelegd. Zowel de feitelijke industrie als de logistiek, als de agrarische sector hebben die slagen gemaakt naar ondernemen anno 2015, 2020. En daar heb ik met mijn kop voor aangestaan. Ja. Samen met een heleboel mensen. En daar mag je trots op zijn dan, toch? Ja, dat vond ik heel leuk. Ja. We hebben een prachtig winkelcentrum. Te weinig prachtige winkels. Maar goed, dat is een uitdaging voor de anderen. Want hoe ontwikkelt Venray zich op dit moment? Heb je daar nog een mening over? Nou ja, luister, ik heb natuurlijk overal een mening over, maar ik hou het ook wel eens voor me. Nee, Venray, ik vind dat Venray heel stevig in zijn schoenen staat. En Venray heeft het ook best moeilijk. Dat heeft Venlo ook, dat heeft Horst ook, dat heeft Pelemaas ook. Dat hebben ze in Kuik ook. En Venray, denk ik, dat in die moeilijke tijd van bezuinigingen, in die moeilijke tijd van heroriëntering op allerlei taken van de overheid, dat het eigenlijk heel goed gaat in Venray. En daar ben ik ook wel een beetje trots op. Aan de andere kant van de medaille, de ambtelijke organisatie van Venray. Ik doe ook nog wat voor de Loobeek, dus ik kom af en toe nog wel op het gemeentehuis met allerlei vragen en opmerkingen. Ik moet ook wel eens een paspoort hebben. De dienstverlening van het ambtelijk apparaat in Venray is gewoon heel erg goed. Okay. En als je de Pelemaas leest, en af en toe ook Dagblad de Limburger, er wordt wel geknooid over de politiek op hoofdlijnen, maar er wordt niet geknooid over het feit dat het in Venray kloten georganiseerd is, of dat mensen niet serieus genomen worden, of dat de ambtelijke organisatie faalt. Ik denk dat er een organisatie staat die klinkt als een klok. Daar heb ik zelf aan meegebouwd, samen met Piet Lucas en samen met het college van burgemeester en wethouders, diverse colleges. Daar staat een hele goede ambtelijke organisatie met een hoge kwaliteit van dienstverlening. En daar ben ik ook heel trots op. Mooi. Allerlaatste vraag, en die wil ik vragen om die in 1 zin, misschien 2 te beantwoorden. Ja. Lijkt me lastig voor je. Wat wens je Venray nog toe? Welvaart, welzijn en behoud van eigen identiteit. Dankjewel. Laten we daarmee afsluiten. Goed zo. Dankjewel. Dankjewel. Dames en heren, dit was Onder 4 Ogen. Volgende maand zijn we terug en dan heb ik hier aan tafel Bart Veldpaus. Dus ook dan kijken. Bedankt voor nu. Tot ziens.